De rebel. Engelenwezens met een missie. Goeiedag, mijn naam is Jacinta en vandaag wil ik het hebben over de rebelse engelen. Eigenlijk rebelse wezens, engelenwezens. Eigenlijk vind ik de naam al prachtig en voelt het tegelijkertijd ook heel tegenstrijdig. En ergens is dat natuurlijk ook zo, want hoe kan je tegendraad zijn, rebels zijn en een engel zijn? Ik baseer mijn kennis en informatie over kosmologie op de boeken van Caroline Cory. En verder maak ik gebruik van een dik gechanneld boek, de Urantia. Beide boeken zijn eigenlijk in elkaars verlengde en hebben heel veel overlap met elkaar. En daarnaast komt er nog eens een keer een serie boeken van Timothy Wiley. Hij channelt een verhaal van een rebelse engel, The Rebel Angel. En zij vertelt haar verhaal en haar inzichten eigenlijk ook weer gebaseerd op de Urantia. En daarnaast heb ik nog wat plaatjes gebruikt uit een boek van de theosoof Hodson, die de engelenwezens en natuurwezens prachtig heeft neergezet in zijn boek The Kingdom of the Gods. En uiteraard mijn ervaringen in mijn praktijk met de cliënten en hun vorige levens geeft mij dus nog veel meer inzicht in hoe het allemaal in elkaar zit. Dus laten we het even hebben over de rebelse engel. Rebelse engelen zijn prachtige mensenwezens, maar ze slepen een verleden met zich mee waar ze zelf geen weet van hebben. En dat maakt het nog extra zwaar. En ik zou zo graag willen dat zij vrijkomen van die oude ballast, wat zij meesjouwen, zodat ze vrij en gelukkig kunnen zijn en echt hun licht in de wereld grenzeloos kunnen laten stralen. En het kan, dat weet ik zeker. Er zijn verschillende lichtwezens die vaak voor engelen worden aangezien. En de mens heeft de neiging al snel een wezen dat veel licht uitstraalt een engel te noemen. Maar weet je, wij zijn zelf ook lichtwezens. Wij zijn puur bewustzijn. En wij zijn een lichtvonk, een bewuste gedachte. Een bewuste goddelijke oorsprong vanuit de bron zelf. En wij hebben nu een lichaam en dat kunnen we zien en dat kunnen we voelen en dat kunnen we ervaren. Maar we zijn nog veel meer dan dat. En het is voor ons in 3D ook best lastig onderscheid te maken tussen lichtwezens en engelen, want hoe kunnen we dit soort dingen nou uiteindelijk verifiëren? Ik deel dit vanuit mijn visie en inzicht en kijk wat je aanspreekt. En wat je niet aanspreekt kan je gewoon loslaten of misschien gewoon even parkeren. Voor het grootste deel zitten engelen op een ander evolutionair pad dan de mensheid. En nogmaals, voor het grootste deel. Want geboren worden en leven op aarde maakt eigenlijk geen deel uit van de normale incarnatiecyclus van een engel. Er zijn ook verschillende hiërarchieën en verschillende soorten. We spreken wel van een type wezen. Ik zal in een andere opname dieper ingaan over de verschillende soorten wezens, zoals bijvoorbeeld de starseeds, de wanderers, wezens van andere planeten, sterren en melkwegstelsels. En er zijn ook wezens uit andere universa hier. En al deze wezens zijn eigenlijk ook geïncarneerd in een menselijk lichaam. Dus er is best zo'n groot diversiteit wezens hier op aarde die er allemaal uitzien als mensen, maar eigenlijk van oorsprong ergens anders vandaan komen of anders in elkaar zitten, een ander wezen zijn. Maar nu richten we even op de engelenwezens. Van oorsprong hebben engelenwezens geen ik. Ze hebben geen ego. Zij stellen zich dienstbaar op voor het geheel. En ze zijn onzelfzuchtig en nemen waar zonder oordeel. En hierdoor lijkt het wel dat ze weinig onderscheidingsvermogen hebben in de zin dat zij onvoorwaardelijk loyaal zijn aan degene die zij dienen. En zij nemen waar zonder oordeel.
Laten we beginnen met de aartsengelen. Aartsengelen worden gezien als hoofdengelen, de eerste engelenwezens. Hun voornaamste taak is een evolutiesysteem te onderhouden. En de meest bekende is natuurlijk aartsengel Michael. En dan zijn er natuurlijk andere aartsengelen zoals Gabriel, Raphaël, Uriel, Joviel, Chamuel. Aartsengelen komen dus in andere religieuze tradities ook voor, waaronder andere het christendom, het Wicca, islam, jodendom en het Zoroastrisme uit het Perzische Rijk. In de antroposofie, gebaseerd op de leer van Rudolf Steiner, zijn er veel geesten die behoren tot de hiërarchieën van de aartsengelen. De antroposofen geloven trouwens wel in goede en kwade aartsengelen. In het bijzonder zijn sommige van hun rangen medewerkers van Ahriman, eigenlijk van het onlicht. En hun doel is om de mensen te vervreemden van hun geestelijke wereld en materialisme en harteloosheid te bevorderen. In Japan en boeddhistische tradities bijvoorbeeld kennen ze wel deva's en nymfen, maar geen aartsengelen. En dat vind ik eigenlijk best wel grappig. In de spirituele wereld is juist veel aandacht voor engelen. Er zijn veel verschillende versies en interpretaties van bepaalde engelen. En dat maakt dat ook de naamgeving en wat ze doen of waar ze voor staan best wel verwarrend. En dat komt ook omdat wij in 3D niet in staat zijn om het geheel in één keer waar te nemen. Dus in die zin kan iedereen natuurlijk wel gelijk hebben. Ik wil wel een aantekening maken als het gaat over de engel Metatron. Hij wordt gezien als een engel die met geometrie wordt geassocieerd. En dat klopt. Maar de Metatron die vaak wordt benoemd in de New Age wereld is degene die mede verantwoordelijk is voor de manipulatie van de oude aarderaster. Dat is namelijk opgebouwd uit multidimensionale geometrie. Dus er zijn namelijk 2 Metatrons. En dat is ook logisch in dit verband, want wij hebben ook 2 aarderasters. Eén dat gemanipuleerd is en een ander dat nu opnieuw opgebouwd is en dat in overeenstemming is met het originele scheppingsveld. Dus deze Metatron wordt doorgaans niet genoemd, dus de goede zeg maar, omdat we daar weinig van weten. In elk geval zou ik persoonlijk met Metatron me niet verbinden vanwege deze verwarring en misleiding. Als je meer wil weten over de Matrix, dan kun je dat terugluisteren in een van mijn YouTube's die ik Ontsnappen aan de Matrix heb genoemd. En daar leg ik uit wat die 2 rastervelden zijn. Dus aartsengelen sturen sowieso andere engelen aan. Dat is een van hun taakjes. En engelen die wij kennen zijn verbonden aan onze planeet. Zij zijn erg met de aarde begaan. Sommige engelen zijn vooral gericht op de mensen en andere zijn meer gericht op de natuur en de dieren. Deva's, elfjes, nymfen, zilfen, undines zijn allemaal soorten engelenwezens. En voor mij staan bepaalde natuurwezens allemaal in deze lijn. De theosofen spreken over zonnedeva's en Hodgson heeft dit in een van zijn boeken opgenomen. Hodgson was een bekende helderziende en theosoof en uitvoerig onderzoek gedaan en geschreven over engelen en deva's. Het is echt een prachtig boek en je zult hier zo meteen nog meer plaatjes van zien. Deva's zijn engelenwezens die gezien worden als de architecten van de natuur. Zij kunnen een heel gebied en land bezielen. Zij ondersteunen de aarde en alle wezens en de mensheid in hun ontwikkeling als geheel. Er zijn ideeën uit de theosofie, zoals van Leadbeater en Hodgson, die zeggen dat bepaalde mensen, nadat zij hun menselijke evolutie voltooid hebben, dat zij kunnen kiezen om verder te gaan in de lijn van een deva of in de lijn van een geascendeerde meester. Ik weet niet of dat waar is, maar ik vond het wel leuk om dit in ieder geval mee te nemen in dit verhaal. Wat je hier ziet zijn de bergdeva's bijvoorbeeld en zij sturen weer de kleinere deva's aan, zoals de deva's van de bomen en natuurgebieden.
Ik vind het zo mooi hoe ze dat hebben beschreven. En deze zijn weer verbonden met levensenergie van de bomen. En om alle leven erin en daaromheen aan te sturen, zijn er weer andere deva's nodig. Zoals de nymfen. Die zijn bijvoorbeeld verbonden aan elementen zoals water, lucht, aarde en vuur. Er zijn wezens die verbonden zijn aan krachtplaatsen, bijvoorbeeld bij tempels, bijzondere leilijnen, pelgrimsorden en gebedsplaatsen. En wellicht dat jij wel eens zoiets hebt gevoeld of ervaren. Er zijn wezens die verbonden zijn aan gebouwen zoals aula's, ziekenhuizen, weeshuizen en bejaardentehuizen. Zo heb ik een keer totaal onverwachts een mega engel waargenomen over de Daniel de Hoed Kliniek in Rotterdam. Het was zo indrukwekkend. Ik kreeg het gevoel dat ik een heilige plek betrad en eigenlijk behoefte had om bijna mijn schoenen uit te trekken en in eerbied het gebouw binnen te komen. Er zijn engelenwezens die incarneren als dolfijnen en walvissen. En dat is mijn gevoel. Ik weet niet of jij daar ook ervaring mee hebt. Daar ben ik benieuwd naar. Er zijn natuurlijk wezens die verbonden zijn aan mensen en die wij beschermengelen noemen. Ik wil je een bijzonder persoonlijke ervaring delen over mijn eerste ontmoeting met mijn beschermengel. Toen ik een jaar of 4 was, weet ik nog dat ik altijd vloog in mijn dromen. Ik droomde elke nacht dat ik uit mijn slaapkamer kwam, richting het balkon ging en dat ik van de reling afsprong en zo mijn droom invloog. Overdag vroeg ik me vaak af, hoe weet ik nou of wat ik nu ervaar een droom is of werkelijkheid? Ik weet dat ik wel vaker iets zocht om te kijken of ik over de reling heen kon klimmen, om dat toch maar eens een keer te proberen. En op een dag, opeens, stond daar een prachtige engel voor me. Ze was heel groot en heel mooi. En ik was daar zo van onder de indruk. En zij zei dat ik dit beter maar niet meer moest uitproberen. Ik heb mijn hele leven gehoopt dat ik mijn reddende engel weer zou ontmoeten. Nu, ruim 40 jaar later, tijdens een meditatie, bevond ik me opeens weer op mijn oude vertrouwde balkonnetje in Libanon. Mijn perspectief was ook zo anders. Ik keek nu op de gebladderde metalen groene geverfde reling waar ik als klein meisje alleen met mijn nagels bij kon om de afgebladderde stukjes af te pulken. Ik glimlachte bij dat beeld. Alles was zoveel kleiner dat ik me herinnerde. En daar zag ik ineens een klein meisje staan dat mij aankeek. En opeens besefte ik dat ik naar mezelf keek. Ik was het die ik gezien heb. Ik was zelf die engel. En wat zo mooi is, de tijd is ook een bijzonder fenomeen dat ik ooit nog eens een keer een special over wil gaan maken in de toekomst. Dus je kunt zelf ook je eigen engel zijn. Nou, wij worden altijd vergezeld door meer dan één wezen van onze geestelijke familie van de bron. En dat zijn wezens die tegelijkertijd met ons zijn geïncarneerd en die eigenlijk altijd om ons heen zijn. Het is eigenlijk een groep. En als jij misschien de channelings van Abraham Hicks kent bijvoorbeeld, ze praten over dat zij een groep wezens zijn. Ze noemen zichzelf de Abrahams. En dat klopt, want je geestelijke familie is een groep waar jij een onderdeel van bent. Dus jij bent eigenlijk één van hen en zij zijn eigenlijk een aspect van jou. In onze incarnaties lossen we elkaar af. De ene keer zijn wij de begeleidende engel of gids van iemand die geïncarneerd is. En de volgende keer ben ik dan degene die geïncarneerd is en is de ander mijn begeleider. En zo doen we met elkaar veel ervaring op. Dus eigenlijk alles wat wij meemaken nu in fysieke vorm,
doen we eigenlijk ook voor onze eigen geestelijke familie. Dus alles wat wij zelf transformeren, heeft een effect op de rest van onze geestelijke familie van de bron. En uiteindelijk is dat het doel. Het doel is dat wij bewustzijnsverruiming krijgen door de incarnaties en de ervaringen die we meemaken. Dus laten we nu terugkomen bij de rebelse engel. Ik spreek over haar engel, maar er zijn natuurlijk ook hem-engelen. Het gevoel van zachtheid en vrouwelijkheid associëren we doorgaans altijd met vrouwen. Zo zijn we nou eenmaal geconditioneerd. Dus wat voor gevoel heb jij nu bij de gedachte of het woord rebel, de rebelse engel, de rebel angel? Wat maakt haar rebels? En tegen wie of wat is zij rebels? Wat is jouw gevoel? Nou, gevallen engelen zijn dienstbaar geweest aan de heerser van deze planeet, die zich had afgewend van de bron. En ze worden gezien als gevallen engelen omdat zij hun bronverbinding kwijt zijn geraakt. Sommigen zijn tot inkeer gekomen. Zij hebben op een gegeven moment bewust gekozen om zich af te wenden van de manipulerende heersers. En dat maakt hen rebels. Ik wil wedden dat je dat anders zag of anders voelde. En Lucifer is geen gevallen engel. Het is een wezen van een hoge orde en in een andere opname zal ik hier dieper op ingaan. De bestuurder van deze planeet, ook wel planetaire prins genoemd, had zich losgekoppeld van creatie, van het originele scheppingsveld en de bron, en hij riep zichzelf uit tot God, de God van de aarde, en oppermachtig over allen. Je kan dit terugvinden in verschillende stukjes, bijvoorbeeld ook in het Oude Testament, waar Yahweh zichzelf uitroept: Ik ben uw God, ik ben een wraakzuchtige God en ik duld geen andere goden naast mij. En weet je, dat God speelt wordt zo op deze manier natuurlijk wel heel erg verwarrend. En dat is natuurlijk het hele doel van misleiding. Om je eigenlijk een ander beeld te geven van waar je werkelijk vandaan komt. En religies hebben dat klakkeloos overgenomen zonder over na te denken van of dit misschien wel zou kunnen kloppen. En uiteindelijk is dat ons ontwakingsproces. En dit kan allemaal plaatsvinden doordat wij vrije wil hebben. Vrije wil is de belangrijkste wet van de schepping. Het wordt toegestaan dat je vanuit vrije keuze ervaring opdoet. Je mag en kan daarom ook nooit jouw wil opleggen op een ander. En daarom is misleiding en manipulatie nodig om mensen te verleiden tot keuzes dat hebzucht uiteindelijk dient. Als gevolg daarvan kwam de aarde in een lockdown terecht. Ja, serieus. Dit was ruim 200.000 jaar geleden. En hoe bijzonder dat we nu wereldwijd hetzelfde meemaken. Dit komt omdat we een cyclus, een tijdperk eigenlijk aan het afsluiten zijn. Nu is het zo dat wezens altijd heen en weer reizen in ons melkwegstelsel. En tijdens deze lockdown waren er ook wezens die hier toevallig op aarde waren. Ze waren hier zeg maar op vakantie. En zij konden ook niet meer terug. Elk wezen op aarde, ook de vakantiegangers dus, moesten een bewuste keuze maken. Ze konden kiezen tussen de bestuurder van deze planeet of trouw te blijven aan de schepperbron. In die tijd was er een splitsing van 40% die voor de schepperbron ging en 60% die gekozen hadden voor de planetaire prins. En deze verdeling 60-40 is nog steeds hier op aarde
een werkelijkheid. Dat zie je nu ook met deze splitting van de werelden. Het gevolg was dat er ongekende chaos heerste op aarde. Er was verwarring, afgescheidenheid en angst. En dit was een totale nieuwe situatie. Dus dit luidde het begin van afgescheidenheid, van manipulatie, van macht, onderdrukking, competitie, pijn, hebzucht. Het ging erom om zichzelf te dienen in plaats van samen te werken voor het geheel, voor de ander. Het ego was hier geboren en angst was nieuw. Opeens was er de ander. Afscheiding creëerde bedreiging en angst. En langzamerhand vergaten we wie we werkelijk waren. Dat wij in feite één zijn, één uitdrukking van de Schepper. Dus de loyale wezens, de engelenwezens, volgden de bevelen op om de mensen te misleiden. En hierdoor raakten zij ook steeds verder af van hun oorspronkelijke verbinding, van hun thuis. Tegelijkertijd vond er een belangrijke historische gebeurtenis plaats, die praktisch onbekend is. Het is de eerste hulproep vanuit de aarde. Want je mag alleen maar hulp aanbieden als er gevraagd wordt. En op het moment dat de planetaire prins zichzelf uit had geroepen als oppermachtig over allen, was het duidelijk dat dit niet zonder ernstige gevolgen zou zijn. In een aparte opname zal ik hier dieper op ingaan en meer details hierover geven. Maar nu even, kort samengevat, is er vanaf het prilste moment vanuit de bron gereageerd op deze hulproep. En is er eigenlijk direct het goddelijke plan in werking gesteld. Ik wil je dit plan even eenvoudig uitleggen. Stel je voor dat de aarde een cel is in een groot kosmisch lichaam. En wanneer zo'n cel wil losmaken van zijn omgeving en het begint te muiten, dan zou je het bijvoorbeeld een kankercel kunnen noemen. Een kankercel heeft de verbinding met het geheel verloren. Het is gretig en gebruikt veel meer energie dan zijn omgeving. Het is zelfzuchtig, zou je kunnen zeggen. Het is ik-gericht. En het werkt niet samen met zijn omgeving of het geheel. Dus uiteindelijk vernietigt het zichzelf. En het is niet meer te repareren. En dat is een gevaar voor alle andere cellen in de omgeving. Dus laten we zeggen dat het immuunsysteem van de bron in werking is gekomen met het uitvoeren van het goddelijk plan. Het stuurt een ingenieuze reset op hoogste niveau met inachtneming de vrije wil van alle wezens en betrokkenen. Het heeft een blauwdruk gecreëerd voor het geïnfecteerde deel, waardoor niets weggesneden of vernietigd wordt. Als het ware, je krijgt een nieuwe cel om de oude heen gelegd. En zie deze cel nu in een totale verbinding met creatie, met de bron. Het stroomt, het leeft en is in evenwicht met alles om haar heen. Dus op deze manier bestaan twee realiteiten naast elkaar met een totaal verschillende frequentie en bewustzijn. Je begrijpt dat de cellen die ik net noemde eigenlijk de nieuwe aarde is. Dat is nieuw gecreëerd met een nieuw aarderaster. Dus het doel van de dispensatie is om ruimte te scheppen, zodat een ieder vanuit vrije wil de ene of de andere realiteit kan kiezen. We zijn dus niet meer verplicht onder het regime van de heerser van deze planeet te handelen. En zo kunnen we leven zoals wij dat zouden willen. Dus om vrije wil niet te overroelen, wordt er een tweede realiteit gecreëerd, zodat iedereen gelijke kansen krijgt
om te kiezen wat ze willen. En dit heeft met respect te maken. Dus je mag het oude raster dat gemanipuleerd is niet gaan vervangen. Niet gaan afbreken of daar reparaties op uitvoeren. Alles wat iemand gemaakt heeft, ook al is het nadelig en belemmerend, moet je volgens de wet van vrije wil respecteren. Het is overigens niet eens mogelijk om er welke invloed dan ook op uit te oefenen als je daar niet op resoneert. Dus het tegenovergestelde bijvoorbeeld wilt manifesteren. Dus wat je wel kan doen, is eigen creatie ernaast maken. Je daarop focussen, waardoor je minder of geen last meer hebt van wat je denkt dat je belemmert. Dus weet dat alles wat wij ervaren dat negatief lijkt, ook een positief aspect heeft. Kijk ook voor jezelf of je ook de andere kant ervan kan vinden. Dus als iets negatief is, kijk eens waar het positieve aspect ervan is, want in alles zit beide kanten. Nou, ondertussen is er een nieuwe aarderaster gecreëerd dat vrij is van stagnatie. Dus er is ruimte om eindelijk vrij te komen van die tredmolen van het oude systeem. En wanneer je dus verbonden bent met de bron en je motief is om het groter geheel te dienen, dan bouw je automatisch mee aan deze nieuwe realiteit en deze nieuwe aarde. We hebben immers elke dag opnieuw de keuze. Dus na 100.000 jaar werden veel engelen ontwaakt uit hun onbewuste hypnose door het magnetisme van het uitrollen van het goddelijk plan. Het werkte eigenlijk als een soort magneet in hun innerlijke kompas die hun weer de weg naar huis liet zien. En zij herinnerden zich dat zij goddelijke wezens waren. Zij beseften langzamerhand waar zij in terecht zijn gekomen en dat zij een deel waren geworden van de manipulatie op aarde. En ze begrepen dat ze daarom ook mede verantwoordelijk waren voor wat er gaande was. En zij wilden deel uitmaken van het goddelijk plan, van de dispensatie. Dus dit is de reden waarom sommige engelen als mensen zijn geïncarneerd, om het goed te maken. Daarom boden ze zichzelf vrijwillig aan om hier te komen helpen. En het feit dat er 100.000 van hen ervoor gekozen hebben om dit te doen, is omdat zij bereid waren tussen de mensen te komen en te zijn als een van hen en een verschil te maken om de mensheid te helpen shiften. Nou, zij waren bereid af te dalen naar het aardse rijk en hier te komen als menselijke baby's via de normale methode van menselijke geboorte. En door dit te doen, moesten zij eigenlijk een groot deel van zichzelf in het hemelse rijk achterlaten en slechts een klein deel van zichzelf naar de aarde brengen. Want pas als je geïncarneerd bent, heb je stemrecht. Daarom is het zo bijzonder dat wij hier met elkaar in deze tijd mogen meemaken. Het is werkelijk een voorrecht om deze unieke tijd in menselijke gedaante mee te maken. Want weet je, een etherisch wezen, wezens die niet in het stof zijn, kunnen ons inspireren. Maar wij moeten zelf hier de keuzes maken in 3D. En alles wat we meemaken, alles wat we transformeren, doen we eigenlijk ook voor het geheel. En dit is de enige manier hoe evolutie werkt. We kunnen eigenlijk alleen maar iets veranderen door er zelf te veranderen. Dus het is heel belangrijk om bepaalde ervaringen op te doen in dit leven en dat te kunnen transformeren in onszelf, waardoor we dus eigenlijk de mensheid en het collectief transformeert. En dan komen we juist op een belangrijk stuk. Het leven dat zij, die engelen, op aarde hebben aangetrokken, is vaak een zwaar pad. Oké, dus dit was deel 1 van The Rebel Angel, de rebelse engel.
En ik zal zo meteen vervolgen in een volgende video, zodat de video's niet te lang zijn en je ze dus in tweeën kunt bekijken.